afgelopen jaar, 2012, werd Sail Kolm georganiseerd. Een fantastisch succes. Een prachtig onderdeel van Sail Kolm was de drakenbootrace. Ook dit jaar willen we de drakenbootrace een vervolg geven. Daarom hebben we in Kolm het Fries kampioenschap drakenbootrace georganiseerd. Hier op de achtergrond ziet u het Kolmerkanaal. De locatie waar de drakenbootrace zal worden gehouden. Een prachtige locatie waarbij zowel de roeiers als het publiek optimaal kunnen genieten van een prachtig evenement. Een drakenboot is een boot waarin 18 personen plaatsnemen. 16 roeiers, een stuurman en een trommelaar. De trommelaar is degene die het ritme aangeeft. Er kunnen maximaal 30 teams deelnemen die zullen strijden om de titel Fries kampioen drakenbootrace 2013. 22 juni 2013 belooft een fantastische dag te worden. Niet alleen op het water in het Kolmerkanaal, maar ook in het centrum van Kolm zijn voldoende activiteiten. Bovendien is het centrum van Kolm volledig gehuld in de Chinese stijl. Het is nog steeds mogelijk om u op te geven als deelnemer aan de drakenbootrace. Voor informatie verwijs ik u graag naar de website www.drakenbootfestivalkolm.nl.